Eerste thuiswedstrijd van Venray in 2018. Eerder deze week konden we in Pelemaas lezen dat Angelo Vermil na een geschil met het bestuur gestopt is als aanvoerder en speler van Venray 1. De opstelling tegen Venlose Boys ziet er daarom een stuk anders uit als voor de winterstop. Van het tweede elftal kwamen over Rick Egelmeers en Danny Litjens. Stijn Brinkman is nu ook speelgerechtig na zijn overkomst van Helmond Sport. Dirk van Enkelvoort hoopt in 2018 vrij te blijven van blessures. Hij staat nu in de basis als de nieuwe doelman van Venray 1. Samen met hem volgen Egelmeers, Van Dijk, Willemsen en Joy Koenen. De verdediging. Het viermans middenveld bestaat uit Wismans, Brinkman, Janno Peters en Dani Litjens. En voorin Toertsidis en Denen. Trainer Sloesen van Venlose Boys start met Ruud Stienen, Rodi van de Heuvel, Max Hendricks, Pim Janssens, Ruben Peulen, Daan van den Nienhuis, Jerry Slutter, Mathieu Miltiade, Danny Kraus, Juri Sprengers en Sjors Boots. Beide ploegen geven elkaar in de beginfase weinig toe. Dit leidt tot een aantal overtredingen waarbij de arbiter steeds ingrijpt. Na een ruim kwartier spelen is het Denen met een tackle van achter en hij ontvangt de eerste gele kaart van de wedstrijd. In eerdere blessurebehandeling mocht niet baten. Egelmeers verlaat het speelveld en Danny Pelzer mag na 20 minuten invallen voor hem. Na een goed half uur is het diezelfde Pelzer die Toertsidis wegstuurt. De inzet van de Griekse spits mist echter kracht en de doelman kan de bal oprapen. Sjors Boots kan op eigen helft oppikken. Stefan Dijk met de tackle, maar de bal blijft in het bezit van de aanvaller. Hij gaat alleen op het doel af, maar zodanig wacht hij dat de bal als eindbestemming een doeltrap heeft. Achterwaarts kopt Robert Willemsen de vrije trap van Stijn Brinkman binnen. Dit doet hij echter in buitenspelpositie en daarom keurt de arbiter deze trap af. Een gele kaart voor Dani Litjens. Trainer Seibers is het daar niet mee eens. Arbiter Eigelsheim is niet gediend van het commentaar en stuurt hem weg. Diezelfde arbiter heeft het vervolgens druk, want niet veel later verdwijnt Max Hendricks van de Boys in het boekje. Vrije trap voor de thuisploeg. Deze wordt weggewerkt, Brinkman met het balverlies en de Venlonaren kunnen er snel uitkomen. De inzet van invaller Paul Vullings wordt door Dirk van Enkelvoort solide gepakt. Omdat beide teams deze middag niet wilden verliezen, hadden beide doelmannen het niet echt zwaar vandaag.
De arbiter daarentegen mocht 8 keer in zijn boekje schrijven. 5 keer voor Venray en 3 gele kaarten voor Venlose Boys. Het duel eindigt in 0 tegen 0.